Welkom, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Als je deze video interessant vindt, geef een like. Ik ga het samen met Harm van Wijk hebben over de Amerikaanse verkiezingen en wat voor impact dat heeft op onder andere de economie, maar ook de maatschappij. We hebben daar verschillende onderwerpen waar we dan naar kijken in samenhang met die presidentiële verkiezingen. Harm, leuk dat je er weer bent. Ja, dankjewel. Leuk er weer te zijn. Dus ik ben wel benieuwd dat ik nu ineens politiek commentator ben geworden, Tom. Ja, goed, dat is weer eens wat anders. Nee, we gaan het inderdaad hebben over de verkiezingen. Een van de dingen waar we naar moeten kijken, denk ik, is de 4-jaar-cycle van de presidentiële jaren. Hè. Een president wordt verkozen en dan heb je jaar 1, 2, 3 en 4. En ik weet dat jij daar net nog even naar hebt gekeken. Maar een van de dingen die ik voordat we dat gaan doen, dat jij dat gaat zeggen, wil zeggen is. ehm, Als je kijkt naar die 4 jaar, in het eerste jaar kan een president van alles doen. Want die weet, ik zit er toch nog 4 jaar. Dus dat eerste jaar, heel logisch, dan gaan we van alles doen. Nou, jij hebt daar wat informatie over. Vertel eens hoe dat zit met die 4 jaar cyclus. Ja, het leuke is eigenlijk gewoon dat wat opvalt is eigenlijk dat het derde jaar echt afwijkt ten opzichte van de andere jaren. Het eerste jaar dat hij verkozen is, dan ja, doet hij allerlei beloftes, die er vervolgens van in de jaren daarna natuurlijk alweer weer gaat breken, zoals een goede politiek betaamt. Maar wat opvalt eigenlijk, hè, als je kijkt naar, er is een analyse geweest met de presidential cycle sinds 1933. Dus dan praten we wel natuurlijk over aardig wat data tussen 1933 en 2015. En dan valt eigenlijk op dat jaar 1 na de verkiezingen gemiddeld genomen de S&P 500 6,7% stijgt. Het tweede jaar is het 5,8, dus het is niet echt een heel groot verschil. Maar het derde jaar, en dat valt van eigenlijk op, is het 16,3%. En dat komt natuurlijk omdat ze dan weten van, hey, ik wil graag herverkozen worden. En dan ga ik alvast een klein aanloopje nemen naar de verkiezingen. Dan doen ze allerlei beloftes, allerlei belastingmaatregelen worden dan ingevoerd. En het vierde jaar, zo voor die verkiezingen, denken ze, ja, we moeten toch een beetje voorzichtig zijn. Want stel dat we weer herverkozen gaan worden, ja, dan moeten we niet zo meteen met de problemen. En dan komt het weer op 6,7% uit. En dat is wel grappig eigenlijk gewoon dat vooral dat derde jaar echt afwijkt en dan die andere 3 jaren niet. En nu zitten we natuurlijk gewoon, ja, eigenlijk nog in niemands land. Dus conclusie is eigenlijk, we hebben er nu niks aan. Nee, nou, ik vind het wel opmerkelijk, dat derde jaar. Dat is wel grappig dat dat zo afwijkt. Want ik zou juist verwachten dat het eerste jaar juist heel slecht zou zijn. Want, ja goed, dan eigenlijk heeft hij zo lang de kans om de zaak te verstieren, dat hij alle impopulaire besluiten in het eerste jaar kan doen. Maar je ziet dat dus niet. En dat vind ik dan opmerkelijk, dat het eigenlijk alleen maar in positieve is in het derde jaar. En dat is een goede zaak. Ja, een van de andere punten die nu actueel is, en ja, dat akelig actueel, is natuurlijk de schuldensituatie van de Verenigde Staten. Schulden lopen de pan uit. En ja, hoe kijk jij daarnaar? Ja, dat is natuurlijk iets wat natuurlijk ja, Amerikanen dat noemen, een accident waiting to happen. Als je kijkt naar de USDebtClock.org, dan zie je dat de gemiddelde Amerikaan ongeveer 6 ton, ruim 6 ton aan liabilities, aan verplichtingen heeft. Dat zijn onder andere natuurlijk gewoon de verplichtingen naar bijvoorbeeld de uitkeringen, Medicare, Medicaid, dat soort zaken. En dat betekent eigenlijk gewoon dat de gemiddelde Amerikaan, van baby tot aan bejaarde, dus van luier tot luier gerekend, mensen gemiddeld zeg maar 6 ton schuld hebben. En dat is natuurlijk iets, ja, als je net geboren wordt, je hebt gelijk een molensteen om je nek. Dat is natuurlijk niet echt een goed uitgangspunt. En dan bezittingen liggen dan zo rond de 6 ton, de 6,5 ton. Dus een gemiddelde Amerikaan heeft ongeveer $50.000 aan schulden. En dat zijn ja, zaken waar je denk ik op een gegeven moment gewoon niet onderuit komt om te gaan saneren. En dat betekent dat je op dat moment waarschijnlijk toch een keer een great reset gaat krijgen, waar natuurlijk ook wel vaker over gesproken wordt. De schulden die lopen steeds verder op. De Amerikaanse overheid, ja, die maakt zich daar niet zo heel veel zorgen over. Die zeggen gewoon, ja, we hebben een enorm schuldenprobleem. Maar ons begrotingstekort, ja, daar doen we gewoon niks aan. Dat is ongeveer hetzelfde. Tom Lassing woont in een huis, heeft enorme schulden en zegt gewoon van, ja, ik ga toch structureel ieder jaar meer uitgeven dan er binnenkomt. En ja, volgens mij wordt het op een gegeven moment wel een keer een probleem dat iemand gaat aanbellen bij Tom en gewoon zeggen, ja, Tom, volgens mij wordt het nu wel een keer tijd om orde op zaken te gaan stellen. Ja, en dan neem je mij als voorbeeld. Nee, oké, ja, Als dat, voorbeeld.
Een van de oplossingen die natuurlijk de Amerikaanse overheid heeft, is inflatie. Dat is natuurlijk de diefstal waar we allemaal mee te maken hebben. Hè? Een soort van geheime belasting. Maar inflatie is natuurlijk geldontwaarding. Dan worden daarmee die schulden ook minder waard. En tot nu toe heeft natuurlijk de Amerikaanse overheid dat fantastisch weten te doen. Daarbij ook het laten dalen van de waarde van de dollar. Hè. Structureel wordt die dollar steeds minder waard. Dus met die grappen en grollen weet de Amerikaanse overheid dit te rekken en te rekken. En er is nog nooit in de geschiedenis een munt geweest die het zo lang heeft volgehouden, zonder dat er dan zo'n reset komt. Maar we hebben ook nog nooit in de geschiedenis zoveel mogelijkheden gehad om dus ja, die economie en monetaire beleid te tweaken, aan te passen aan, nou, hoe zullen we dat doen? En natuurlijk in 2008 was het kiele of het zou blijven lopen. Dat was echt het moment van, ja, het zou om kunnen vallen of net niet. Het was een dubbeltje op zijn kant, zeggen we dan altijd zo mooi. Maar ja, het lijkt extreem te zijn. Het is extreem, maar daarmee is niet gezegd dat volgend jaar het probleem dus daadwerkelijk gaat ontstaan. Maar we weten alle twee dat het wel een keer gaat komen. En ja, nou, dan is alleen het punt van, we weten alleen niet wanneer. Klein Nee, detail. nee. Klopt. Want we weten eigenlijk gewoon, als we kijken naar de geschiedenis, hè, een gemiddeld fiat geldstelsel. En fiat betekent eigenlijk gewoon dat het fiat met een toestemming, dat er nieuw geld wordt bijgedrukt. Hè. Dat vroeger had je natuurlijk de goudsmid. En omdat het dan een beetje onhandig was om dan met het goud over straat te lopen, had op een gegeven moment de goudsmid bedacht, joh, zet jouw goud nou hier neer en dan geef ik jou een briefje. En daarvoor kun je op dat moment het goud weer ophalen. En toen dachten ze, nou weet je wat, ik geef dat geld, of ik geef dat briefje geef ik aan Tom. En dan kan Tom dat goud ophalen. Toen dacht Tom, nou, goed idee. En toen dacht de goudsmid ineens, hé, maar dat is eigenlijk wel een heel mooi model. Want ik kan nu gewoon 10 keer zoveel briefjes gaan uitgeven dan wat er goud ligt. Dat is wat we nu eigenlijk gewoon zien. Dat betekent eigenlijk gewoon een oplichting. Maar zo is eigenlijk het geldstelsel ontstaan. Nou, gemiddeld genomen, na 35 jaar valt dat systeem in elkaar. Hè, als we kijken naar de geschiedenis. En inmiddels zien we gewoon dat de Federal Reserve Bank, en die is even uit mijn hoofd, ik geloof in... Dat was ergens gewoon was het niet ergens in 1931 of zo? Dat Jekyll Island, eventjes... Nou, mij bij 1907, maar goed, het maakt even niet uit. Maar nou, het maakt ik zal, toen is zeg maar gewoon een groep van bankiers is zeg maar op Jekyll Island bij elkaar gekomen. En die hebben daar toen zeg maar eigenlijk de Federal Reserve opgezet. Ik zie hier volgens mij in 1910. Ik zat er een paar jaar naast. ja, zie je? Eh, ja, Zo dat was ongeveer. Ja. Secret Gathering out of the coast of Georgia in 1910. Nou, we zaten er allebei. Ik zat er iets dichterbij dan jij, Hallo? maakt niet uit. Het 1907 of is geen wedstrijd. 1932? Ja, die 20 jaar maakt dat niet zoveel. Nee, maar toen is er een geheime meeting geweest. En toen hebben er een paar banksters, onder andere JP Morgan, die hebben toen besloten van we gaan de Federal Reserve Bank opstarten. De Federal Reserve Bank is overigens, het is niet federaal. Ze hebben geen reserves en het is geen bank. Dus wat dat betreft wel leuk dat ze die naam hebben gekozen. En dat hebben ze vervolgens, vlak voor de kerst, voor het kerstreces, toen hebben ze nog, want er was eigenlijk alle politici waren al naar huis, er waren er een paar over. En die hebben ze omgekocht en toen hebben ze gezegd, laten wij het monopolie op het geld maar naar ons toe hengelen. Met het idee van, het maakt mij niet uit wie de wetten bepaalt. Zolang ik het monopolie heb op het geld. Dat is geloof ik ook een bekende uitspraak van een meneer Rothschild. Ik weet niet of je er wel eens van gehoord misschien. De rijkste familie ter wereld. Mag er verder ook niet al te veel over zeggen nu denk ik. Want er wordt ook, dan gaan ze op een gegeven moment mijn oren ook, net als Trump misschien even wassen. Maar belangrijk is daarbij is dat zij dus nu het monopolie hebben op het drukken van geld. En dan heb je dus nu een fiat geldstelsel waarvan we weten, normaal gesproken gemiddeld 35 jaar loopt dat. Dit loopt dus al, nou ja, even rekenen vanaf 1910 ongeveer 114 jaar. Dus we zitten eigenlijk al een klein beetje in de overtijd. En dat betekent eigenlijk gewoon, wanneer dit fout gaat, want het is niet of het fout gaat, maar wanneer dit fout gaat, omdat het nu zoveel langer loopt dan gemiddeld genomen, zullen de consequenties ook vele malen groter zijn. En daarom denk ik dat je ook wel echt een great reset gaat krijgen. Dat is in ieder geval mijn scenario.
Ja, er is wel één dingetje daar ben ik ook op moet aanvullen. Want dat systeem heeft natuurlijk een enorme reset gekregen in 1971, toen de goudstandaard los werd gelaten. Die was al lang losgelaten, maar toen werd het officieel. Dus toen is die reset gekomen, maar dan nog praten we over ruim 50 jaar. Dus hoe dan ook zitten we al over onze garantieperiode heen. En ja, inderdaad, als het misgaat, dan gaat het ook goed mis. En misschien wel aardig om even te zeggen. Als je nou als consument denkt, ja, maar hoe kan ik mezelf dan beschermen tegen zoiets? Nou, een van de dingen die dan ongelooflijk belangrijk is, in mijn ogen, is dat je je spaargeld niet op de bank zet. Als je spaargeld hebt, zet dat in goud en zilver en zorg ervoor dat je fysiek de eigenaar daarvan bent. Dat hoeft niet te betekenen dat je dat op je slaapkamer legt. Je kan het nog steeds via internet hebben, maar je moet zeker weten dat dat goud en zilver in een kluis ligt en dat dat veilig is en dat niet jouw eigen overheid daar aan kan komen. Want we hebben gezien in Amerika, op een gegeven moment werd gezegd van nou, alle goud moet ingeleverd worden. En dan krijg je dan een bepaald bedrag voor. En dat was veel te laag, dat bedrag. Maar je was verboden om nog goud te bezitten. Nou, als je nu, stel je voor dat je daar bang voor bent. Het zegt niet dat het gaat gebeuren, maar als je daar dan bang voor bent, dan neem een goudrekening en zorg ervoor dat je bijvoorbeeld in Singapore of in Zwitserland, dat daar dan dat goud opgeslagen is. Nou, waarom Singapore of Zwitserland? Ja, daar heeft de EU net niet genoeg macht om daar dan te zeggen, ja, dat moet ingeleverd worden. Ja, het is een veiligheid, ik hoop dat het niet nodig is, maar mijn goud en zilver ligt dus in kluis in het buitenland en mijn spaargeld zit dus daarin. Dan wil ik niet zeggen dat ik geen spaargeld meer heb. Ik heb natuurlijk ook nog buiten dat goud en zilver, heb ik ook een paar duizend euro aan spaargeld. Ja, je hebt, als er een koelkast kapot gaat of ik moet een schilder betalen, dan moet ik wel wat geld hebben. Maar de bulk ligt dus niet op een spaarrekening. Ik krijg geen rente van banken, want die rente van banken, ja, je krijgt daar een schijntje van een vergoeding. Die banken doen er hun zaken mee. Ja, waarom zou ik die banksters daarmee dan eigenlijk munitie geven om mijn welvaart te ondermijnen? Dus vandaar dat ik dat niet meer doe. Ik weet niet, wil je dan nog op aanvullen of zullen we het volgende onderwerp doen? Nee, wat misschien nog wel even leuk lijkt is, want jij hebt waarschijnlijk, nou ja, niet onder je matras, maar wel in ieder geval in Zwitserland wat extra geld liggen. Als ik nu gewoon even kijk naar de goudprijs in troy ounce, dan zie ik toch gewoon elke seconde nog weer die goudprijs verder oplopen, Tom. Dus wat dat betreft is het niet zo'n heel gek idee om dat te doen inderdaad. We zitten nog steeds in een mooie stijgende trend. En ook als ik kijk zeg maar, naar de Trade Navigator, de software die wij hebben ontwikkeld. Daar zagen we in ieder geval toch weer een mooi koopsignaal. We staan inmiddels toch weer 31% hoger in 39 weken. Dus ook daar werkt hij gewoon prima door de trend te volgen, door het spoor van de grote olifant te volgen. En ik wil voor de kijkers van de podcast nog weer een heel mooi aanbod doen. Ik kan anders mijn scherm even laten zien. Is dat misschien Ja, handig, Tom? Dan dat kan. praten we in ieder geval even makkelijker als we daar weten wat we het over hebben. Hier zien we in ieder geval een koopsignaal. Dat hebben we gekregen hier in oktober 2023. En inmiddels is dus de goudprijs dus weer zo'n 31,82% opgelopen sinds oktober. Je ziet hem nog steeds gewoon verder oplopen. En dat zijn denk ik wel de interessante dingen. En ik wil voor de kijkers van deze podcast ook gewoon aanbieden om, als je wilt, dat je deze software ook eens een keer kunt gaan uitproberen. En dan kan ik het aanbieden dat je dat gewoon volledig gratis kunt uitproberen. Dus je krijgt niet alleen de software. Je krijgt er gewoon trainingen bij hoe deze software gewoon werkt. Je krijgt handleidingen, knip- en plaklijsten, et cetera, et cetera. Je hoeft namelijk niet alleen maar je te beperken op bijvoorbeeld goud. Je kunt ook gewoon kijken naar bijvoorbeeld goudmijnen. We hebben de junior miners en de kleine miners. De grotere major miners. Dus als je iets met goud of zilver, want je kan het direct gaan investeren in goud. Je kan het inderdaad gewoon in de kluis leggen. Je kunt ook investeren in aandelen, in goudmijnen. En zeker met een goudprijs die verder oploopt. Betekent overigens niet, Tom, dat goud meer waard wordt. Betekent alleen uitgedrukt in funny money. Het geld dat ongelimiteerd wordt bijgedrukt. Dat de waarde van goud blijft gelijk. Maar uitgedrukt in dollars loopt de goudprijs op. En hieraan zie je ook weer de inflatie.
Zoals je misschien nog weet, in 1933 werd voor, hè, dat is een beetje een geschiedenisles aan het worden, Tom. Maar werd voor de laatste keer met een gouden tientje werd geslagen. Toen kon je met 2 gouden tientjes 1 maatpak laten maken. Nu kun je met de waarde van 2 gouden tientjes nog steeds een maatpak laten maken. Dus de koopkracht blijft behouden. Dus dat is denk ik ook gewoon, hè, als je in goud investeert, is het niet de kwestie dat je daar gewoon heel erg rijk van wordt. Hè. Misschien op papier wel. Hè. Mooi is, dan mag je ook wel wat meer belasting gaan betalen als je gewoon meer vermogen gaat krijgen. Maar het is uitgedrukt in euro's, in dollars, in Japanse yen, in andere funny monies. Wordt het gewoon steeds meer waard. En daarom, als je je koopkracht wil behouden, is het een hele mooie. En we zitten dus nu weer duidelijk gewoon in een hele mooie sprint. De goudprijs loopt gewoon steeds verder op. En als je dus gebruik wilt maken van deze aanbieding, om dus de Train Navigator software gratis te gebruiken, zullen we hieronder in de show notes even een linkje plaatsen. Dan kun je via die link gebruik maken van het hele mooie aanbod. Je krijgt dan gratis software, je krijgt gratis onboarding. We helpen je dus stap voor stap om met deze strategie aan de slag te gaan. Ja, dankjewel. Ja, ik zal hem in de beschrijving zetten. En dan wil ik jou voor nu hartelijk bedanken voor dit gesprek. En we gaan een volgende webcast gaan we eigenlijk hetzelfde, de verkiezingen, maar dan pakken we een ander onderwerp. Dankjewel, Harm. Graag gedaan, was weer leuk. Tot snel. Ja, oké. Hey, houdoe. Oké. Houdoe.